Welkom bij de 6e aflevering van Brunch en Babbels. En vandaag, in omgekeerde volgorde, sluiten we af met de stichting EQ Bonaire. Ze zetten zich in voor emancipatie en acceptatie van, ik noem het even, de andersdenkende en de andersliefhebbende. Daar is het bandje van, hè? Dat is een bandje van. Maar smaken verschillen. Smaken verschillen. Dat is in de keuken ook zo, toch? Smaken verschillen, absoluut. Nou, en dat is de laatste. Daarvoor hebben we achter de schermen van het dierenasiel. Ook bekend als Animal Shelter op de Caminda Lagoon. Daarvoor Johan van Bleek, hij is er weer, met flora en fauna. En vandaag jouw lievelingsdiertje, de kakkerlak. De kakkerlak. Hij maar thuis laten, hè? Uit mijn keuken houden. Uit de keuken houden. Nou, dat weet ik nog niet. Dat weet ik nog niet. Dat zien we straks wel. En we beginnen met Fred Ros. Een bekend kunstenaar uit Bonaire. Maar we kennen hem ook als de man die met de koninklijke tukkie. De kippetjes. De grote kip, hè? De grote kip. Ja, ja. En daar heb jij een foto van gemaakt? Ja. Ik heb heb een zak met kip van hem gekregen. 2 zakken eigenlijk en lekker onderweg opgegeten. Heerlijk. En ik heb een stukje bewaard en daar ga ik een leuk gerechtje van maken. En dit is dan die grote kip? Dit is de rode kip, ja. Dat is ruiken. Dat is wel een hele aparte geur. Ja, rookgeur, hè? Rookgeur. Ja. En daar ga je iets moois mee maken? Ja. Nou, dan zou ik zeggen, kan ik je nog helpen vandaag? Vandaag niet, Leo. Oké, nou, dan wens ik je veel succes. Maar ik ga eerst. Ja. Ga jij maar nadenken hoe je het allemaal gaat doen? Dan ga ik nu eerst even gauw naar Fred. Prima. Hi Fred. Hey. Jongen. Goedemorgen. Jij hebt je koffie al gehad, zie ik? Ja. Ik heb ook een kopje koffie, dat hebben we eigenlijk nog nooit eerder gedaan. Maar ja, het is 11 uur, hè. Het is zondagochtend. Zondagmorgen. Daar hoort een kopje koffie bij. Ja, toch? Hey, goed man dat je er bent. Dankjewel. Vind ik echt vind leuk. het een eer om uitgenodigd te worden. En ik denk dat heel veel mensen jou wel kennen. Want je ontkomt er eigenlijk niet aan. Als je op Bonaire aankomt, dan zie je die borden al staan van de kip Tukkie. Echt overal zie je die borden staan. Ook een lef om dat maar gewoon te doen allemaal. Ik denk, zonder vergunning lijkt mij zo. We hebben hier ook nog niet die vergunningen daarvoor, denk ik. Maar je doet gewoon heerlijk. Hey, maar even kijken. Aan de marketing ligt het niet. Daar ligt het absoluut niet. Absoluut niet. En Cor-Jan, ik heb net al een foto laten zien aan de kijkers. Cor-Jan is al bij jou geweest. Die heeft 2 van die gerookte kipjes meegenomen. Ja. Bij jou gekregen. Dank je wel daarvoor. Voor mij heeft hij er al 1 opgegeten. Maar volgens mij onderweg al. Hij onderweg, denk ik al. En voor de tweede gaat hij weer iets bijzonders maken. Hé, die kar. Daar laat ik het even mee. Die kar kent iedereen. Staat bij Van der Tweel dan. Met allemaal vlaggen. Volgens mij iedere keer weer een vlag erbij. Ja. Maar mijn eerste vraag. Je noemt het koninklijke. Hoe kan jij een koninklijke kip Tukkie zijn? Ik heb Maxima ontmoet in een Rincon en die heeft geproefd. En toen zei ik van... Toen zei ze, wat vind je ervan? Of zei ik dan, ze zei, heerlijk. Ik zei, dan ben ik voor de rest van mijn leven koninklijk. Dat zou ik maar doen, zei ze. Zei ze dat zou ik maar doen? Nou, dat laatste heb ik niet echt goed gehoord. Maar ik dacht nee, maar dat heb jij wel beleefd ongeveer. Ja, zat weer zo'n glimlach dat je denkt... Hey, maar je hebt ook bij de prijzen gewonnen. Laten we even kijken welke prijs je al mee gewonnen hebt. Wat is de eerste? Dat is de Chicken Award. De Best Smoked Chicken Award. Ja, en de Best Food Truck Award. Precies, ze weten iedere keer. Zal ik dan maar gelijk met de deur in huis vallen? Ja, want dat gaat me toch niet verbazen? Hè? Nou, de buitenwereld kreeg de lucht van dat jij hier bij mij te gast was. En die bij mij gebeld werd. Komt die echt? Komt die echt? Ja, hij komt echt. Ik heb er lang van moeten zeuren. Maar je hebt een nieuwe award erbij. Ben benieuwd? Ja, absoluut. Je kent toch wel TripAdvisor? TripAdvisor, ja. Ja, nou, die bemoeien zich altijd met de kwaliteiten van hotels. Die zijn nu ook bezig met een speciaal foodprogramma. En nu heb jij de Chicken Advisor. De Chick Advisor? Chick Advisor 2019. Dankjewel. Ik moet hem nog krijgen. Ik ga hem je opsturen. Okay. En ik denk dat ik hem op tijd wel voor de kijkers kan zien. Dan monteer ik hem er even in nog. En dan kom ik nog bij je langs om hem te bezorgen. Vind je het geen eer? En ik vind het fantastisch. Het is de eerste. Het is de derde award al. Maar het is de eerste van TripAdvisor die een speciale food advisor hebben. En dat is speciaal gericht op chick. Chick Advisor. Chick, ja. Ja, het is niet chicken, chick. Chick Advisor. Ik ben ook heel benieuwd naar het logo. Maar dat gaan we allemaal zien. Dat gaan we allemaal zien. Hé, luister. Ja, er is zoveel te vertellen over jou. Ik ben even door je cv gaan kijken. En behalve dat je dus die kip doet, ben je eigenlijk gewoon een grote kunstenaar. Ik bedoel, hoe je ook dit hele project aangepakt hebt, die kar heb je zelf ontworpen, je bent altijd mee bezig. Eigenlijk ben je meer kunstenaar nog dan kipverkoper. Levenskunstenaar. Levenskunstenaar. Wat voor opleiding heb jij gehad? Eerst Nimeto Utrecht, daarna Hogeschool voor de Kunsten Utrecht en daarna de postacademische opleiding de Rijksacademie in Amsterdam. Ja, 3 jaar, waarvan 1 jaar in Praag. Zo. Ik heb wel eens werk van jou gezien en je bent, ik bewonder altijd als een kunstenaar.
Natuurlijk maakt hij nog zulke moderne dingen, maar als je ook de klassieker beheerst, en dat doe je. Ik heb portretten van jou gezien, denk ik, nou is dit nou een foto zo realistisch, zo, maar toch met heel veel emotie. Dat vind ik knap. Ja. Dan ben je, vind ik, ja, niet dat ik neerkijk op moderne kunst, absoluut niet. Maar dan ben je wel, vind ik, ja, goed, ben je echt een kunstenaar, denk ik. Ja, zo ben ik hier ook trouwens terechtgekomen. Hoezo? Met het idee van, ik wilde een tentoonstelling maken onder water. Ja, daar wou ik het over hebben. Ja. 2004, ja, dat vind ik een van de hoogte. Vertel even daarover, dan moeten de kijkers weten. Ik vond Bonaire hartstikke leuk om te komen, maar ik miste iets. En ik denk, goh, ik ben kunstenaar. Ja? Wat kan ik toevoegen aan Bonaire? Een tentoonstelling onder water. En dat heb ik gerealiseerd. Heb ik toen toestemming voor gekregen. Er waren 36 werken onder water. Met catalogus erbij. Ik kan ondertussen een paar laten zien ook. Ik heb foto's van jou verzameld al. Dus Okay. ga door, ik laat het aan de kijkers Catalogus zien ook. erbij, cachère onder water, 13 meter onder water. Dat was een enorme goede publiciteitsstunt, zou je zeggen. Want het geeft enorm veel. De KLM sponsorde 10 tickets business voor de radio en televisie om mee te gaan. Matthijs van Nieuwkerk heeft er in zijn TV3-show een heel item aangehouden. Dat heb je waarschijnlijk wel gezien. Ja, en dat was gewoon fantastisch om kunst te zien onder water. Maar jij zegt ook een cachère, zat er dan ook echt een cachère? Ja, om de 3 kwartier werd de cachère vervest. En moesten ze betalen meneer dan ook voor Nee. dit? Of je kreeg het gesponsord bij restaurants of bij autoverhuurbedrijven. Ja. Dus het waren allemaal duikers? Allemaal duikers. Met snorkelend, een heel kort bezoekje dan? Of was Dat is het heel kort, heel snel bezoekje. Ja. Ik had ook een catalogus onder water. Ja. Dat heb ik je laten zien. Die monteer ik er ook even in elkaar. Ja, tuurlijk, want anders blijven die kunstwerken. Er waren ook hele grote kunstwerken bij. Hè? Ja, 3 bij 9 meter. 3 bij 9 meter, jongen. 36 stuks. Maar ook heel bizar. Jij zelf was ook onder water. Gedurende uren, gedurende dagen. Ja. Niet in het echt, maar... Nou, in het echt ook. Kijk maar. Echt spreken, dat is een wassen beeld. Heb je ook weer in Nederland gemaakt. Ja, een wassen beeld. Die is ook meegegaan op de vlucht hier in de business. En hoe ging dat dan? Ja, dat was fantastisch. Iedereen wilde met wassen beeld op de foto en met mij. En dan ging ik naar het toilet. En dan wilden ze wat vragen. En dan zei ze, wilt u niet wat drinken tegen het wassen beeld? En die zei niks terug. Kwam ik eraan en zei ik, hij heeft net al wat gehad. Maar die vloog samen met het wassen beeld, business class met de kale. Ken je 2 huisjes ook dan? Ja, 2 huisjes. Ik had ook 2 tickets. Maar die moest ook hier op Bonaire door de douane heen. Door de douane heen. Daar heb ik ook een fotootje van. Ja, Geen geweldig. Hey, dat was een spraakmakend project eigenlijk. Bedankt voor jouw aanwezigheid. Ik vond het een boeiend verhaal. Dankjewel. Als mensen meer van jou willen weten, is het voor mij www.fredros.nl. Ja. Daar staat zijn hele levensgeschiedenis, dus alles wat je nog meer wil weten. Alle filmpjes. Al die filmpjes, echt. Er moet ooit een keer denk ik, een langere documentaire komen. Wij hebben meestal maar een minuutje of 10, dus ik moet afscheid nemen. We gaan door naar Cor-Jan voor zijn eerste gerecht. Nee, ik wil de kip van Fred wil ik gebruiken in een portobello. Portobello is een mooie grote champignon en die wil ik gaan vullen met blauwe kaas, peer en gemengde paddenstoelen. Dus ik heb even de binnenkant eruit gehaald. Ik ga gewoon met een label doen. Dan heb je meer ruimte om er van alles in te leggen. En die vulling gebruik ik natuurlijk ook. Heb ik lekker fijn gehakt met een uitje, even aangebakken. Ik heb die gemengde paddenstoelen aangebakken. En ik heb die portobello even gaar gemaakt in kippeldop, zodat het lekker zacht is. En dan gaan we die leuk vullen met allemaal lekkere smaakjes. Dan doe ik een bodempje van duxel, je noem het. Dus ui en paddenstoel en peterselie. En lekkere shiitake. En dan blauwe kaas erin. Dat wordt een mooie combinatie met paddenstoelen. En natuurlijk de mooi gerookte van Fred. Hier, dat velletje is niet lekker, dat is een beetje taai. Maar dat zorgt wel dat vel, dat al het vocht van die kip is lekker sappig. En die ga ik een beetje in stukjes snijden. En die gaan we ook weer in die paddenstoel leggen. En dan vind ik blauwe kaas en peer vind ik zo'n mooie combinatie. Dus ik doe er ook een stukje gepocheerde peer in. En dat past ook goed bij de paddenstoelen dan. Dus lekker een beetje om en om, alles lekker speels in. Dus een leuk voorgerechtje. Als je natuurlijk een grotere paddenstoel hebt, kun je het als hoofdgerecht gebruiken. Oké. En bovenop nog een beetje geraste kaas. Blijft een beetje plakken, anders valt het uit elkaar dat het in de oven zit. En dan mag hij even, zomaar 5 minuten
in de oven om te smelten. Oké, nou die is lekker warm geworden. De kaas is een beetje gesmolten. En dan heb ik hier zo'n een torentje gemaakt van zoete aardappelen. Dan blijft het lekker stevig op het bord staan. Nou, leuk erop. Mag een beetje eraf vallen, dat is wel speels. En dan een bruine basissaus. En een takje en dan een leuke gevulde portobello. Nou Fred, bedankt voor de kip. En dan zijn we weer terug bij Johan, onze vaste gast die alles weet over flora en fauna. Ik ben altijd blij dat je er bent, weet je dat? Ja, ik vind het ook heel leuk. Ja, absoluut. Vertellen. En het is vandaag weer een plantje en het is vandaag weer een beestje. Laten we beginnen met het plantje. Ja, Waar gaat het over? nou ik heb weer rondgelopen in de tuin en ik zie daar een aantal sabelpalmen staan. En we hebben op Bonaire ook een sabelpalm. We hebben 1 lokale palm op Bonaire die echt van nature voorkomt en dat is de sabelpalm. Ja. En die wil ik even onder de aandacht brengen, want dat is een hele speciale soort. Ja. En dat is pas heel recent ontdekt. We dachten altijd dat het dezelfde was als de sabelpalm die groeit op de Bahama's en in Zuid-Florida. Ja? Maar de afgelopen jaren is er onderzoek naar gedaan en het blijkt dus een nieuwe soort te zijn. En die komt alleen op Bonaire en op Curaçao voor. En die groeit in het wild? En die groeit hier in het wild. Ja, die is niet gekweekt. Nee, die staat hier op de limestone vlaktes bij Lima. Als je richting Sorbonne rijdt, Ja? dan daar staan ze. En hoe, ja, in het wild zijn die daar gekomen, die zijn niet geplant, niet gekweekt. Nee, klopt, die maar, staan er al. maar iemand heeft nu honderden bepaald, hij is anders en er komt alleen op Bonaire. Dus ik heb hem niet. Nee, jij hebt er niet. Nee, jammer. Ze dachten dat het dezelfde waren als die Ja. in Zuid-Florida groeien, waar deze vandaan komen. Maar het is dus een andere soort. Maar ze lijken wel op elkaar. Ze lijken heel veel op elkaar, maar er zijn toch Ja, wat, verschillen. wat is dan anders? Ja, iets andere vorm van, en formaat van de bladstelen ten opzichte van het blad. De cellen zijn anders, DNA is iets anders. Dus nu hebben ze hem dus benoemd. Dat, op een gegeven moment krijgt hij officieel een naam. En het is de sabel antillensis, dus van de Antillen. Ja, en dan gaan we van de flora naar de fauna. En ik weet wat het is natuurlijk, want dat is de kakkerlak. En ik word nu bevrijd, want ik heb die kakkerlak tijdens jouw gesprek tussen mijn benen zitten. Dus ik ben blij dat ik hem er nou even tussenuit mag halen. Met die kakkerlak ben ik bij Goyan geweest. Nou ja, je kan me voorstellen als een kok een kakkerlak in zijn keuken heeft, wordt het dus helemaal gek. Ja. Dus het eerste wat hij wil doen is hem doodtrappen. Maar hij zegt, maar dat kan niet, want dan komen de eitjes en dan krijg je er veel meer kakkerlakken. Waarom vinden mensen een kakkerlak nou zo ontzettend vies? En zitten ze in de categorie muizen en ratten en is het weerzienwekkend? Ja, nou, Klopt dit vooroordeel allemaal? ja, Ja, ik geef hem nu gauw aan jou, Ja. want ik heb hem nou te lang in mijn handen dat zijn gehad. toch mooie beestjes als je het zo bekijkt. Ja, als je het mooi wil vinden. Ja, jij zal er weer vast van houden. Ja, Ja. zeker. Nee, ze hebben een hele slechte naam, omdat het natuurlijk een plaag kan zijn in de keuken, inderdaad. Als er vocht is en eten voor ze, dan kunnen ze zich enorm snel voortplanten. Eén kakkerlak kan 800 nakomelingen krijgen in een jaar. Dus Zo. het kan heel snel een plaag worden. Maar dat ligt aan de omstandigheden. Er moet genoeg eten zijn voor ze en er moet vocht zijn. Ja. Dus meestal komen ze voor op plekken waar het al niet zo heel erg schoon is. Ja? Plus, het zijn ook maar een aantal soorten die overlast veroorzaken. Er zijn ongeveer 4000 soorten kakkerlakken. Oké. En maar 1% van die 4000, dus een stuk of 40 soorten, die geven overlast. Dus verreweg de meeste die leven gewoon in het bos en die zijn gewoon nuttig omdat ze dus ook al het plantaardige en dierlijke afval opruimen. Oké, ook weer opruimen. Ja. Opruimen. Ja. Ze worden zelfs gebruikt in China om voedsel, keukenafval te verwerken en te composteren. Echt waar? Er zijn faciliteiten die hebben 10 miljoen kakkerlakken en die verwerken Compost. keukenafval. Ja. Maar brengen ze nou ziektes over, wat ook het voordeel is? Ja, dat is natuurlijk een van de dingen. Ze kunnen inderdaad ziektes overbrengen. Op mensen. Ja, het komt niet heel veel meer voor, maar en ze zijn natuurlijk ook heel snel. Ja. Als je het omrekent, de snelheid van een kakkerlak, als je dat omrekent naar maat van mensen, dan zou het overeenkomen dat wij 300 km per uur lopen. Dus Oké. ze zijn gewoon, voor Qua- hun maat, zijn ze ontzettend snel. En Juist. dat is voor de meeste mensen, net als met muizen, Ja. zijn ze gewoon te snel. Ja. Maar als je ze toch wil bestrijden, schoonhouden denk ik de boel. Dat is het belangrijkste denk ik. Ja, er zijn natuurlijk ook van die lokdoosjes waar je ze mee kunt vangen. Ja.
En je moet zorgen inderdaad dat, vooral hier in de tropen, dat je geen losse dingen hebt rondslingeren in je keuken. En in je keukenkastjes. Geen losse rijst en peulvruchten. En, Maar kan je niet wel altijd nou zeggen, wij spreken ook de grote angst van een resort of van stel dat je ze nou ergens hebt in een huisje, is het dan altijd te verwijten aan het hotel dat het hele hotel dan vies is? Nee, ze lopen gewoon rond en in de tropen heb je gewoon af en toe een kakkelak. En dat is helemaal niet zo'n probleem. Als het er maar geen honderden zijn en overal in de kastjes zitten. Want het is ook, dat wou ik ook nog eventjes onder de aandacht brengen. Het is eigenlijk een heel nuttig beest. Ik gebruik ze heel veel om te composteren. Oké. Want een kolonie kakkelakken die kan in hele korte tijd een heleboel organisch materiaal verwerken. Ik moet ze even onder tafel zetten, want het is te heet in de zon. En anders gaan ze dood. Ja, precies. Ik wil ze terugzetten in mijn composthoop. Oh, je hebt ze echt in een compost? Ik heb ze uit mijn composthoop gehaald. Maar blijven ze ook bij die compost? Gaan niet bij jou naar binnen dan? Nee, dat is het. Mijn vrouw heeft een hekel aan kakkelakken. Dat snap ik. Ja. Maar ik heb er dus echt honderden in mijn composthoop zitten. En dat geeft helemaal geen probleem. Ze blijven heel graag als groep bij elkaar. Okay. En daar is het donker en vochtig en ze hebben genoeg te eten. Ja. Het is niet zo dat ik nou opeens kakkelakken in mijn huis heb. Jan was weer heel leerzaam. Niet volgende week, om de week. Volgende week weer Angelied. De week daarna graag jij weer terug bij Bruns en Babbels. Leuk. Terug naar Koyan. Tweede gerecht, ik wil een vissoep maken, maar op de manier van bouillabaisse. Bouillabaisse is een vissoep, of visgerecht uit Marseille. Eigenlijk arme luis vroeger, alle vis die over was van de markt, die gingen ze koken in zeewater. En met allemaal smaakjes. En dat was eigenlijk een beetje restverwerking. Bij mij is het ook een beetje restverwerking. Want ik heb allemaal overgebleven stukjes vis. En die ga ik lekker een vissoep van maken. Met groenten, ik heb venkel en rode ui en selderij en prei. Ik heb een citroen of een sinaasappelschilletje. Ik heb een pepertje, tomatenpuree, verse tomaatjes, knoflook. En eigenlijk had ik safraan, maar de safraan was uitverkocht, dus ik heb een beetje geelwortel geweekt. En daar gaan we lekker de soep van maken. Dus even nog groenten, even snijden. Een beetje als het op je lepel past, dus gewoon leuke vormpjes, niet te groot. Maar dat is wel grappig, want het oog wil ook wat, dus ik doe het in een chinoise. Meestal kun je de creativiteit van een kok er een beetje aan aflezen wat voor modelletjes je gesneden hebt. Nou, venkel is natuurlijk echt een typische mediterranee groente. Mooi voor in de vissoep. Komt er ook in. En dan gaan we eerst lekker even aanfruiten. De smaken allemaal beter tot z'n recht komen. We gaan ook in het bord doen we dan een crouton. En doen we insmeren met knoflook. De knoflook hoort er ook echt allemaal bij de Mediterranee. En dan gaan we mooi krokant maken in de contactgrill. En dan daarna komt er lekker roei overheen. Lekker aanfruiten. Aanfruiten is eigenlijk gaar maken zonder te kleuren. Maar wel de smaak komt dan vrij. Nou, een laurierblaadje erin. Verse tijm. Even lekker gewoon roeren. Tomatenpuree erbij. Doe een beetje ontzuren. Dan doen we blussen met witte wijn. Nou, ik heb van tevoren visbouillon gemaakt, heb ik ook al een beetje tomatenpuree gedaan. En ook al een beetje knoflook, er zit al een beetje berg smaak in. Nou, tomatenblokjes mag erbij. Jalapeno peper. En dan de geelwortel. En voor de frisheid een lekkere sinaasappelschil.
Nou, dat kan even meetrekken. En dan gaan we dan aan de kook brengen. En bouillabaisse betekent ook snel aan de kook brengen. En als er de vis in zit, zachtjes aan. Want als de vis hard gekookt wordt, wordt die taai en moet een lekkere, zachte visfilet overhouden. En in principe is bouillabaisse eigenlijk van 6 of 7 soorten vis. En dan nagelang de sterkte of de dikte van de vis, die had het eerst in. En dan steeds de vis die het kortst nodig hebt, had het laatst erin. Maar ik heb allemaal dezelfde blokjes, dus ze zijn allemaal gelijk gaar. Dus er is niks aan de hand. Ik heb een visbouillon, is natuurlijk maar een soortje visbouillon. Dus ik ben altijd wel een beetje stiekem, doe ik altijd een klein beetje kipbouillonpoeder erin. En dan geef ik een beetje meer een bite aan het gerecht. Een beetje meer body. Kijk, de crouton is mooi krokant. Insmeren met roeien, dat is een mooie combinatie. Je kan er ook nog geraspte kaas bij serveren. Dan is het plaatje echt compleet. Ja, we kunnen tussentijds even proeven. Dan kunnen we nog een beetje smaak toevoegen. Maar nog een beetje zout in. Lekker zeezout. En peper. En dan moet natuurlijk niet het sinaasappelschilletje mee serveren. Nou, mooi de vis en het garnituur en de bouillon. Lekker rijk gevuld. Een mooie bouillabaisse, maar dan al redpalm. Dat geluid hoor je niet zo vaak meer als vroeger. Want steeds meer ondernemers werken samen met de Statiegeld BV. Die recyclen flessen en kratjes. Dat is beter voor het milieu en voor je portemonnee. Maar er is nog meer goed nieuws. Statiegeld bier kun je nu ook krijgen bij de Sunshine Supermarket. Daardoor kunnen voortaan niet alleen ondernemers, maar ook particulieren statiegeld bier kopen. Jij dus. Lijkt me duidelijk. Op naar de Sunshine Supermarket voor je statiegeld biertje. Hoppie bon, toch? Leni, volgens mij ben je al met pensioen, is het niet? Ik ga nooit met pensioen. We hebben het over dieren op Bonaire. Er zijn een aantal lokale organisaties actief op Bonaire met honderden vrijwilligers. Wat houdt die steun van Dierenlot nou concreet in? Nou, Dierenlot die steunt ze met hele simpele dingen, dat ze vervoer hebben. Ze krijgen wat extra geld ook voor voer, voor steriliseren, castreren, noem maar op. Al die zaken. Al die zaken die je gewoon nodig hebt als je vrijwilliger bent en je wilt een dier redden. En er zijn natuurlijk nog dingen, er moeten nog meer dingen gebeuren. Dus er moet nog meer geld komen. Het gaat om dat individuele dier wat door ons in de problemen is gekomen. Zorg daar ook voor als je er niet meer bent. Heb je een beetje geld over, je erfenis, een legaat, geef het aan Dierenlot. Laat al die mensen die nu zo actief zijn om die dieren te helpen, geef die ook de kans om door te gaan. Het is zo belangrijk. En je weet zeker, en dat is wat ik uit mijn hart kan zeggen, iedere cent wordt gebruikt voor het dier. Hoe kan ik me eigenlijk opgeven als ik iets wil nalaten? Nou, daar hebben ze iemand voor bij Dierenlot. Sander bellen en dat komt helemaal goed. Sander weet precies wat je moet doen. En hoe kan ik dat regelen als ik iets zou willen nalaten aan Dierenlot? Dan kan je mij het beste mailen op nalaten@dier.nu. Nalaten@dier.nu. Lieve mensen, het is daar zo mooi bij jullie en zulk mooi weer. Maar alsjeblieft, voor de dieren is het daar nog niet goed. Doe iets voor de honden, de katten en ook wat gebeurt er op de stranden. Ga acties ondernemen. Help alsjeblieft al die prachtige organisaties van Dierenlot. Geef ze een donatie en doe iets in uw testament, legaat. Geef niet wat u doet, al is het ook maar 10 euro. Overal zijn we blij mee. Want daarvan, van die 10 euro, kun je weer een dier redden. Nou, wat is er nu mooier als u dat met uw geld kunt doen? En dat waren dan weer de boodschappen van onze sponsors. Met op het eind natuurlijk Dierenlot. Die we nog steeds dankbaar zijn. Wij dankbaar zijn zodat we het programma kunnen maken. Maar ook dankbaar, denk ik ook, voor het werk wat ze allemaal doen. Voor de vele dierenorganisaties op Bonaire. Lovinia Rodriguez. Ja. Manager van Animal Shelter, maar wordt ook wel genoemd het dierenasiel. Ja,
Klopt. Hoe lang bestaan jullie? We bestaan nu 35 jaar. 35 jaar. Ja. In oktober vieren we onze 36-jarig bestaan. Ik weet ook nog heel goed dat toen ik in Nederland werkte, heb ik ook heel veel gedaan, onder andere ook voor Dierenlot. En toen ben ik hier naartoe gekomen, naar het eiland. En toen heb ik kennis gemaakt met jullie, want toen heb ik zelf ook een hondje geadopteerd. Alle problemen van opvoeding allemaal meegemaakt. Ik heb puppycursus gevoerd en nu is het een ontzettend lief beest, die nu al geloof ik een jaartje of 5 bij ons is. En toen hebben jullie contact gebracht met Dierenlot. Jullie waren ook de eerste inderdaad die in zo'n ambulance rondreden. Klopt. En die rijdt nog steeds goed? Die rijdt nog steeds perfect. Nog steeds goed, ja, fantastisch. Ik zie jullie ook altijd over, nou niet alleen jullie, ik zie altijd die wagens overal rijden, worden hartstikke goed gebruikt. Ik denk dat je ook niet zonder zo'n auto kan, voor al je spulletjes. Ja. Voordat wij nu gaan inzoomen op jullie werk, dan wil ik even samen met de kijker en met jou even zien hoe we daar gefilmd hebben om een beeld te maken wat jullie werk inhoudt. We gaan even kijken. Ja, we zijn nu te gast bij Animal Shelter. Ik heb al een beetje rondgekeken. Er zijn hier ruim 60 hondjes. Ook nog poezen uiteraard, maar ik begin even met de hondjes. Die eigenlijk allemaal klaar zijn om geadopteerd te worden. Dus aandacht voor deze hondjes, aandacht voor hun werk is natuurlijk ontzettend belangrijk. Om nou een beetje in beeld te brengen hoe zo'n proces nu verloopt. Dat als jij denkt ik wil een hondje hebben, hoe het dan hier in zijn werk gaat. Kom er even bij Sanne, met Sanne afgesproken. Stel, ik ben gewoon iemand, ik woon op Bonaire en ik heb ineens bedacht, ik wil eigenlijk een hondje. En dan kom ik bij Sanne en ik speel nu even gewoon die aardige meneer die een hondje wil. Ja. Kunt u mij een paar hondjes laten zien? Ja, wat voor hondje zoekt u? Ja, dat weet ik eigenlijk niet, maar ik moet zeggen, ik zie hier al een hondje. Ja. Die is natuurlijk erg leuk. Ja, maar dat komt vooral omdat hij ook nog heel klein is. Hoe klein is hij dan? 6 weken. 6 weken. En waar moet ik nou op letten als ik zo'n klein hondje wil? Nou, in de eerste instantie kan ik daar nog niks over zeggen. Want ze zijn pas 6 weken oud en ze moeten dus nog gevaccineerd worden. En dan kan er dus een reservering op het hondje genomen worden. En dan kan die geadopteerd. Ja, zo'n klein hondje is natuurlijk heel vertederend. Maar wat voor advies geef je mij om nou wel of niet zo'n klein hondje te nemen? Ligt eraan, heeft u er tijd voor? Wilt u er ook heel veel energie in steken? Want het heeft natuurlijk echt opvoeding nodig. Net als een kind. Het moet alles leren. Het is nog niet zindelijk. Het is ook nog niet zindelijk? Nee. Oh, dan gaan we verder kijken. Want ja, ik wil er veel tijd in stoppen, maar ik heb ook nog een baan erbij. Dus dat is niet verstandig dan, denk ik. Nee, dan is het niet verstandig. Nee. Want ze krijgen ook nog het proces dat ze gaan wisselen. En dat de tandjes uitvallen, dus dan zullen ze heel veel gaan bijten. Ze kunnen dus alles gaan slopen. Slippers, meubels. Maar ik heb een hondje hier vandaan gehaald en mijn vrouw is ongeveer altijd... En ze pikt altijd 1 van de 2 schoenen. Oké. Ja, leuk. Nee, ik denk niet dat mijn vrouw blij is met een puppy. Maar ik denk, als de kijker dit puppy gezien heeft, er is vast iemand die denkt, dat puppy wil ik ook zien. We gaan even verder kijken. Ja, hier zitten de puppies van ongeveer 4 maanden tot iets ouder. Zeg maar ongeveer 6 maanden. Met uitzondering van Granny. Granny is 8 jaar. En wie is Granny? Die zit daarachter. Granny ligt daarboven. Oké. Dat is de oma van de puppies. Die houdt ze allemaal onder controle. En die corrigeert ze waar nodig. Dus die blijft eigenlijk hier? Nou, het is ook wel de bedoeling dat Granny uiteindelijk ook naar huis gaat. Oké. Ja. Maar hij heeft een bepaalde taak om een beetje de roedel... onder controle te houden. Ja. Maar ik denk ook voor mij nog te jong. Ja, hier ook die nog. Die pakken ook nog steeds slippers, denk ik. Ja, die hebben ook nog opvoeding nodig. Puppycursus is natuurlijk ook nooit weg. Dus ik weet er alles van. Er gaat heel veel tijd in zitten. Ja. We gaan zoeken gewoon Dan verder. gaan we verder. Ik heb het idee dat we nu zijn aangekomen bij weer een slagje ouder. Ja, hier zit weer van alles door elkaar. De jongste is 5 maanden. Dat is Ivy. Dat is Ivy haar vader. Die is rond de 4 jaar. En voor de rest zitten er wat oudere honden tussen. Misschien dat u hier iets leuks ziet. Maar hoe komen jullie aan die honden? Die worden gebracht of afgestaan dat de mensen ze niet meer willen. Dus dat is eigenlijk ook het concept Animal Shelter. Opvang voor de dieren die niet meer gewild zijn of waar de mensen niet meer voor kunnen zorgen. Okay. En zo heeft inderdaad iedere dierenorganisatie heeft een andere focus. Ja.
bij jullie is echt die opvang zoeken voor nieuwe adoptie. Ik zag buiten ook, dat noem je een afstandhok. Ja, klopt. Daar hebben we Wat er werkt twee dat? van. Ja, daar kunnen mensen dus anoniem de huisdieren brengen. Is het een kat, is het een hond, zijn het puppies, noem maar op. Dan kan het naar de shelter gebracht worden. Gebeurt dat veel? Ja, dat gebeurt regelmatig. Ja. Ze schamen eigenlijk zich dat ze afstand doen van de hond, maar dan zo durven ze het. Ja, en aan de ene kant is het ook wel goed dat het afstandhokte is, dat de mensen dus anoniem de hond kunnen brengen of de kat. En dat wij ze toch kunnen helpen een nieuw huisje te vinden door ze te vaccineren, ontwormen, ontvlooien. En ze gewoon klaarmaken voor misschien wel een leuk leven. Goed, en als je dan nu een keuze moet maken. Kijk eens. Oh, dan zeg ik, die blaft. Die hoef ik niet. Maar dat is onzin, voor blaft die even. Maar ze zijn allemaal ontzettend lief. Hè? Maar die is ook wel heel leuk. Toch? Ik heb nog geen keuze kunnen maken. Nee, maar zegt u dat u een keuze wil maken. Ja, maar heb je nog een ander hok? Ja, maar als een hond geadopteerd wordt, die kiest eigenlijk de baas. Oh. Ja. Dus hoe gaan we dat oplossen? Ja, hoe we dat gaan oplossen. Eigenlijk als het dan zover is, dat je zegt van nou, die vind ik echt leuk. Ja. Dan gaan we het hok in. En dan gaan we kijken of dat er echt een connectie is tussen mens en dier. En dan als de connectie goed is, dan weet je ook wel heel zeker dat het een heel leuk leven wordt. Klopt, ik kan me dat herinneren. Ja. Want ik was hier met mijn vrouw. Ik vond die ene hond leuk. Ja. Zij vond die andere hond leuk. We gingen allebei naar binnen. En toen overtuigde ik dat ene hondje, die ik nog steeds heb, dat hij bij ons hoorde. Ja, zo werkt het eigenlijk. Want je kan wel zeggen, er zijn nu zoveel honden. Maar uiteindelijk is er maar echt eentje die voor u kiest. Ja. En moeten mensen nou in één keer zo'n keuze maken of zeg je, doe dat nooit in één keer? Nee, liever niet. De eerste keer is meestal een impuls. Want omdat er juist zoveel dieren hier zijn, is alles leuk. Alles is gezellig, alles komt nu naar het hek. En dan denk je, oh, maar die wil ik. En dan later kom je er misschien toch achter, ja, maar ik wou misschien toch een iets oudere hond. Of ik wou een iets rustigere hond. Dus wij zeggen altijd, kom nog een keer terug. Maak opnieuw een selectie van, die vind ik echt heel leuk. Ja. Kom nog een derde keer terug, haal de hond uit zijn kennel, ga lekker wandelen, neem ze mee naar het strand en zie of dat er echt wel een connectie is. Het is natuurlijk niet voor even, het is toch wel gauw voor 10 jaar in je leven. Dus geen pakje boter kopen? Nee. En dat gebeurt denk ik toch nog te vaak, hè? Ja, dus daar proberen we de mensen ook echt wel in te helpen van wat zoekt u, wat wilt u. Neem de tijd, het hoeft echt niet gelijk. En al kom je een paar keer in de week langs, gezellig, is alleen maar welkom. Ja. Nou, ik zou zeggen, met deze zorg, denk je erover na om een hondje te nemen. Kom zeker even hier kijken bij Animal Shelter. Met alle zorg, hè, als Sanne er is of een van jouw collega's. Ja. Allemaal vrijwilligerswerk, denk ik. Ook, ja, en we hebben ook betaalde krachten hier. Ja. Maar het is er ook heel veel dat we draaien met de vrijwilligers. Die hebben we gewoon echt nodig. Ja. Want die kunnen weer net dat beetje extra liefde geven. Ook voor, het is niet alleen dan het schoonmaken. Ja. Het is ook gezellig knuffelen, wandelen, wassen, spelen. Alles wat ze nodig hebben eigenlijk. Ik vind het mooi om te horen. Ja. Wij gaan nu even terug naar We gaan naar de studio, daar waren we in gesprek. Dit hebben we uiteraard van tevoren opgenomen. Kijken wat daar nog aan toe te voegen is. Bedankt voor je tips. Graag gedaan. Ik denk dat Sanne dat rollenspel heel goed gespeeld heeft. Ja. Dat je toch inderdaad een beeld krijgt dat mensen goed moeten nadenken. Dat als ze een hond of een poes adopteren, dat is niet een pakje brood kopen. Nee, klopt. Toch? Komt veel werk boter bij. zeggen. Ja. Ik kan die boter kopen. Nee. Er komt veel bij kijken, dat heeft ze heel goed uitgelegd. Aan jou toch de vraag. Dit is een van de belangrijke activiteiten. Maar de andere kant is denk ik ingewikkelder nog dan het lijkt. Tegen welke problemen lopen jullie nou dagelijks aan? We lopen vooral tegen problemen met sterilisatie. Veel mensen steriliseren niet. We krijgen veel puppies en kittens binnen. Er zijn ook mensen die niet snappen dat als ze een puppy nemen, dat de puppy groot wordt. Het gaat problemen veroorzaken. Die krijgen we dus ook heel vaak binnen, puppies. Weer terug, het valt tegen? Nou, niet terug. Ze halen ze ergens anders vandaan. Ze kunnen het niet aan en ze brengen het. En dan krijg je weer veel te jong, onopgevoed. Klopt, ja. En waarschijnlijk ook vaak medisch niet goed genoeg verzorgd. Nee, klopt. Vaccineren, dat weten de mensen hier niet altijd dat ze het moeten doen. En ook niet een kwestie van dat ze daar het geld niet voor over hebben of niet hebben? Sommige mensen zijn koppig. Ja. Ik denk dat dat vooral het is. Koppig? Ja. Ook met het castreren en steriliseren. Bij de mannetjes, het is heel moeilijk om hun over te halen om te laten castreren. Ze zeggen, ja, maar die krijgen geen puppies, dus dat hoeft niet. Maar... Het is bijna alsof het een taboe is, zeg maar. Klopt. Dat is mogelijk, Hey, maar het zou ook duur zijn, een
een hond castreren of steriliseren? Castreren en steriliseren is Ja. gratis op het eiland. Is Voor het iedereen. gratis op het eiland? Het is gratis op het eiland. Oké. Dat betaalt de dierenasiel. Jullie betalen Ja. dat. En waar komt jullie geld vandaan? Sterilisatiefonds. Oké. Dat doen we de auctions, we doen de kringloopwinkel. Oké. Daar komt het allemaal vandaan. En dan krijgen we een deel subsidie van de gemeente. Ja. We krijgen subsidie van Dierenlot. Ja. En wat brengt Dierenlot nou specifiek in? Onze ambulance, Ah, heel de belangrijk. ambulance, ja, tuurlijk. We krijgen ook eten van ze. En we hebben kennels gekregen. Ze sponsoren ze hebben onze pensioen gesponsord. Dus, ja. Gewoon die eerste levensbehoefte eigenlijk om Ja, je werk klopt. goed te kunnen doen. Ja. Ja, die hele opvang, wat je zegt, al die kleine, dat vraagt ook een grote inzet. Jullie zouden niet kunnen werken zonder vrijwilligers. Nee, klopt. Vrijwilligers zijn heel belangrijk. Heb je nog meer vrijwilligers nodig? Altijd. Dus ik zou zeggen, Altijd. kijken mensen. Je helpt het dierenasiel niet alleen met het adopteren van dieren, maar ook door een paar uur per week Ja. desnoods te komen helpen. Klopt. En ik heb ook gezien, dat laat ik je straks zien, dat vond ik ook zo mooi, want je hebt ook even bij de poesjes wezen kijken. Laat me even kijken eerst. Wat ik daar zag gebeuren, vond ik ook weer zoiets nieuws uit, wat ik me niet realiseerde. Dat dan oudere mensen komen langs, eigenlijk niet om als vrijwilliger te werken, ook niet om een beestje te adopteren, maar die houden zo van dieren dat ze komen knuffelen. Klopt. Dus Ja. eigenlijk een hele mooie sociale Ja, taak. klopt. En dat hebben de katten en de honden eigenlijk heel veel nodig. Want wij gaan binnen, we maken schoon en we hebben niet altijd tijd om te knuffelen. Juist. En dan daarmee help je denk ik ook het civiliseren van de hond. Dat als die weer een ouder of een adoptieouder vindt, Ja. dat hij nog steeds gewend is aan mensen. Klopt. Ja. Dus ook eigenlijk ook een oproep aan de knuffelaars. Aan de knuffelaars, ja. Ja, mensen die eigenlijk een hond willen hebben, maar ja, daar ook geen geld voor hebben of Ja. geen plek voor hebben. Dan mogen ben je gewoon welkom komen om knuffelen. daar te Ja. komen knuffelen. Ik ga terug naar Koyan. Ja, het volgende rechtje is met zalm. Een beetje op Oosterse wijze. Ik heb allemaal lekkere smaakjes. Maar ik ga eerst de zalm even snijden. Die kan ik vast in de oven. Dan kan die garen. En dan doen we het afmaken met een lekkere soja sesamsaus. Dus dit is in principe het hoofdgerecht. Dus ja, zo'n 150 gram. Mooie plakjes verse zalm. En leg een beetje in een waaier neer. Kijk, leuk neergelegd. En, een zeezout eroverheen. En een beetje peper. En dan kan het in de oven. En dan gaan we het garen, maar het mag niet helemaal gaar worden. Dus ik ga een lekkere saus maken van currypoeder gaat erin. Een sambal. Verse gember en ingelegde gember. Ik heb 3 soorten sesamzaadjes, wasabi, normaal en de zwarte. Dat is wel leuk voor de kleur. Wasabi. Knoflook. Kikkermansaus. En sojasaus. Dat is meer zoetig. En sesamolie. Ik had wel lekker niet te veel, want het overheerst snel. En gembersiroop. Nou, dat is ook lekker voor je sashimi. Heerlijk. En je kan het natuurlijk zelf zo scherp maken wil. Meer of minder sambal, meer of minder wasabi. Maar eigenlijk mag niks overheersen, maar als het er niet in zit, dan moet je het missen. Daar gaat het om. Oké, nou dat is een beetje oosters. Ik heb ook een beetje oosterse groenten. Ik heb taugé, ik heb bamboe, ik heb shiitake. En dat gaan we lekker warm maken en dan komt als bedje onder de zalm. Nou, een klein beetje visbouillon kan erin, even opstoven en dan kan zo op het bord.
Een beetje, die is warm, maar toch nog een beetje rauw van binnen. Lekker sappig. Want als zalm echt door is, wordt hij een beetje droog en dat is zonde. Dus ik heb de groente warm gemaakt. Nou, dan kan de saus eroverheen. Hier, de zalm is warm, dus die saus wordt ook vanzelf warm. Ja, ik vind het zelf een lekker gerechtje. Maar ik zeg, probeer het maar eens na te maken en eet smakelijk. Cor-Jan, ik zou zeggen, bewaar nog een stukje zalm voor mij, want ik heb beeld gezien dat het er heerlijk uitziet. Maar we gaan over van de zalm naar de zaligheden. Want aan tafel zit hier Judith Brekelmans. Hi. En jouw collega, hoe gaan we het noemen, daar gaan we straks wel achter komen. Zahaira Salas Libia. Hi. En jullie zijn van de stichting EQ. En ik heb jullie in de inleiding aangekondigd als de community voor andersdenkenden en andersliefhebbenden. Kan ik dat zo zeggen? Wow. Nou ja, andersdenkend. Dan komt er bij mij toch wel een tegenvraag. Andersdenkend dan wat? Dat is een goeie. Je overvalt me, maar ik kom er wel uit. Geef me 1 tel. Omdat ik ook andersdenkend ben dan jij. En ook zeker andersliefhebbend. Maar met heel veel respect voor elkaar. Oké. Mag dat zo samengevat zijn? Ja, van mij mag het. Ja, absoluut. We gaan ermee. We gaan hem niet diep uitgraven. We gaan nee, maar als je allebei van elkaar zegt dat je anders bent, ben je samen eigenlijk hetzelfde. Dan zijn we, en ik denk ben jij anders, ben ik anders, eigenlijk zijn we hetzelfde. En ik denk dat het daar inderdaad eigenlijk ook over gaat. Hè? Dat eerst maar wat is EQ? Allemaal. Hoe kom je aan EQ? Hoe kom ik aan EQ? Nou, veel mensen vertalen hem eigenlijk meteen als equal rights. En dat mag en dat kan. Maar het ware verhaal, denk ik, vinden wij mooier. Toen wij 4 jaar geleden met EQ begonnen, bijna 5, moesten we natuurlijk een naam. En een aantal mensen toen die bij de stichting zaten en inmiddels allemaal zijn gaan studeren, want dat heb je natuurlijk hier op Bonaire, dus er niet meer zijn. Die kwamen met EQ als de afkorting van equalizer. En iedereen die een beetje in de muziek zit, weet dat je een equalizer nodig hebt om de juiste toon neer te zetten. En eigenlijk is dat waar we elke keer hier op Bonaire nog naar zoeken. Wanneer mogen we wat harder zeggen, hallo, wij zijn er ook. En wanneer weten wij inderdaad van oké, nu even rustig om samen met z'n allen, dus met alle mensen die van alles denken, een heel mooi orkest te maken. Mooi. Ik dacht even, je hebt IQ, in intelligentiecoëfficiënt, en je hebt EQ, emotionele. Ja, absoluut. Het is een soort hoogwaardige emotionele ontwikkeling als je anders durft te zijn. Ja, nou absoluut, dus zeker. Die IQ dacht ik dat was. Nou ja, mag ook. Luister, jullie staan voor, want ik lees me natuurlijk altijd een beetje in, en jullie staan voor diversiteit, acceptatie en verscholen leed. Dat kan je vast toelichten. Ja, dat kan ik zeker toelichten. Sinds 10-10-10 denkt iedereen van nou, dat is wel klaar. We hebben natuurlijk een wetgeving die bijvoorbeeld same-sex marriage toestaat. Daar hebben wij op het eiland niet heel veel problemen meer mee. Zo lijkt het. En veel mensen denken van nou, dan is dat dus opgelost. Maar niets is minder waar. Er zijn nog steeds mensen, ook bij burgerzaken, die zeggen van wacht even, daar werk ik niet aan mee. We hebben natuurlijk een grote groep op Bonaire die van huize uit religieus is, naar de kerken gaat. En kerk zegt natuurlijk op dit moment nog steeds van wow, wacht eens even, wij zijn niet zo pro-LHBT-gemeenschap. En van oudsher hebben we ook nog een stukje machismo. En als we dat dan allemaal lekker in een grote pot gaan gooien, dan zijn we misschien wel helemaal niet zo liberaal en als dat we eigenlijk nu denken. We hebben hier op Bonaire gelukkig niets te maken met gay-bashing of dat soort rare dingen. En daar ben ik heel blij om en daar ben ik heel dankbaar voor. Gay-bashing? Gay-bashing is echt geweld. Geweld tegen, wat we bijvoorbeeld zien op de eilanden, vooral meer bovenwind. Jamaica, Trinidad. Dat is gewoon gevaarlijk om daar openlijk uit te komen voor je geaardheid. Dat hebben we hier niet. Maar we hebben wel, en dat is eigenlijk wat jij noemt, heel veel verscholen leed. Want we hebben nog steeds mensen die heel erg bang zijn om uit de kast te komen. Om te vertellen tegen ouders van, hé, luister, ik geloof dat ik als man op mannen val of als vrouw op vrouwen val.
En als zij eenmaal dat dan wel durven en die stap hebben genomen, weten wij ook verhalen van mensen die echt ruzie krijgen thuis. Die de deur uitgezet worden, die niet meer thuis mogen komen. De kerk die zegt van wacht even, nee, de deur gaat dicht. Dus dat als eerste. Ons taalgebruik is nog steeds dat we heel erg makkelijk zeggen. Hè? In Nederland zouden we zeggen, joh, homo, mietje. In Nederland zie je een tendens dat we daar wat anders tegenaan kijken. Binnen het papiamento en in ons taalgebruik is dat eigenlijk nog heel erg normaal. En je kunt je voorstellen dat als je op de werkvloer bent of op school, dat niet fijn is. Want er wordt over jou op een bepaalde manier gesproken. Dus het stukje verscholen leed is echt aanwezig en helaas best nog wel veel groter als dat je op het eerste moment zou zeggen. En zeker als we het hebben over lokale bevolking. We weten met z'n allen genoeg stellen die hier wonen vanuit Amerika, Canada, Nederland, man, man, vrouw. En dat is allemaal prima. Maar dat zijn niet wij. Nee. Dat zijn zij. Ja. Op het moment dat het wij wordt, dan wordt het een ander verhaal. Ik snap hem. En daar willen we ons voor inzetten. Dus we in eerste instantie ook voor de community zelf. Wij zelf, we kunnen met elkaar klankborden, we kunnen erover praten, we kunnen elkaar ondersteunen, peer-to-peer. Een stukje educatie, we proberen het in elk geval naar buiten te brengen, de scholen ook in te brengen. Doe je al dingen op school ook? Ja, we doen dingen op school, maar mondjesmaat. Het is nog steeds eng, het zou wel moeten. We hebben natuurlijk de kerndoelen vanuit Nederland, kunnen we wat van vinden. Maar oké, het is nou eenmaal zo, dus daar wordt echt diversiteit in benoemd. Dus het zou echt ook moeten. Maar het is nog steeds lastig. En ik kan me ook voorstellen dat een aantal leerkrachten er ook liever niet aan willen meewerken dan absoluut. bijvoorbeeld. Dat klopt. Bepaalde scholen wel, bepaalde scholen absoluut niet. Ja. Het is een hele lange weg te gaan nog. We hebben best nog wel een weg te gaan, ja. Een ander woordje wat ik er gewoon ingooi, wat volgens mij ook een probleem hier is SOA. Yes, absoluut. SOA staat voor? SOA staat voor. Nou, dan heb ik naast mij mijn geliefde collega en zij is verpleegkundige, dus zij kan dat veel mooier uitleggen. Het is een verzamelnaam, ja, een verzamelnaam. Dus... Ja, het is een verzamelnaam en het heeft verschillende. Je hebt SOA's, je hebt STD's, dus het is seksueel overdraagbare aandoeningen. Dus heel breed dan. En het houdt in dan dus dat je niet gaat zeggen van HIV alleen of HIV of AIDS, maar de chlamydia, de syphilis, de gonorrea. Dus daarom zet je het allemaal onder dan één pakje, de SOA's. Ja. En dat is een van onze taken dan, die wij hebben dan eigenlijk op ons genomen. Omdat wij merkten dan op het eiland dat er is geen seksuele educatie, er is geen seksuele preventie. En het was dan ook gevraagd, maar wij deden het in eerste instantie met het doel om die stigma weg te halen dat alleen homo's seksuele overdraagbare ziektes hebben. Ja, ja. Het is altijd van, oh ja, hoge getallen van SOA's, oh ja, zijn de vieze homo's. Nee. En dus daar was onze ingang van, nee, dat willen we weghalen. Een beetje van, dat tenminste een van de tientallen stigma's, laten we zo zeggen. En daar begon het mee, met de seksuele educatie. En dan met die programma daarmee begonnen van, zijn we uitgenodigd voor scholen. En dan bij docenten met bepaalde vakken mochten we ook daarbij voor maatschappijleer. Komen we dan lesgeven en dan zeggen van, oké, en zijn er vragen, maar qua dan de leerlingen op heel basisniveau was het echt toegankelijk. Maar dan heb je dan andere scholen die dan de ouders ook dan erbij willen zijn. En daar heb je dan meer van, oké, dan zijn de leerlingen niet zichzelf meer. Ja. En dan, die vragen komen dan niet. En wat gebeurt er dan, weet je, als krijg ik de leerlingen alleen, dan word ik ook, ja, ik ben een leerling net als jullie, vraag. Ja. Vraag alles. Wil je het slechte woord zelf gebruiken? Maar we blijven allemaal met respect wel. Maar wil je me gewoon iets vragen? Ik geef jou nu de gelegenheid, maar alles te vragen. Ja. En dan doen ze het ook. Ze doen het ook. En bijvoorbeeld, misschien heb ik een thema, kom ik gewoon eventjes over HIV praten. Maar dan hebben ze van, ja, laatst was een vriendin met chlamydia. En ze had die en die klachten. Met van, oké, weet je, ik kan je niet die advies geven, maar val altijd terug bij je huisarts. Ja. Maar het leuke is nu, we hebben een infectiepolie. Ja. Want ik begrijp wat het probleem ook hier is. Mijn huisarts is ook de huisarts van mijn moeder, van mijn vader, van oma en opa. Ik ga niet naar de huisarts te vertellen dat ik een SOA heb opgelopen. Nee. Dus het mooie nu van de infectiepolie, je kan dan bij de infectiepolie jezelf laten testen. Ja. Dus het wordt dan geheim gehouden. Dan gaat het dan verder. Dus je hoeft dan niet bij huisarts of de huisarts houdt het ook stiekempjes van, oh ja, hier pilletjes slikken en klaar. Ja. Dus
Dat is ongeveer een gedeelte daarvan. Ja. Dus het zou eigenlijk ook mooi zijn, nu wij van de NOS TV zoveel mogelijkheden krijgen om de zendtijd te gaan benutten. Dan moeten we denk ik ook eens een keer gaan brainstormen wat we zouden kunnen doen voor de scholen. Ja. Met zendtijd, met deze fantastische crew. Ja. Om te kijken of we daar misschien iets met media kunnen doen. Dat je bij al die kinderen terecht kunt komen. Ja. En dat ze ook kunnen kijken wanneer ze zelf willen. Want tegenwoordig heb je natuurlijk allemaal je appje. Ja, en klopt. Dus je kan met je vrienden, je vriendinnen, kan je met je appje natuurlijk gewoon die informatie ook krijgen. Ja, dat klopt. Zullen we dat eens gaan doen? Ik lijkt me een heel goed idee. Dat beloof ik de kijkers. God, dat haal ik allemaal weer in mijn hoofd. Ja, ik weet het niet. Maar goed. Het kan. Het kan. Jouw woorden, hè? We gaan het samen doen. Ja. We gaan het appje samen doen. En de focus nog niet zozeer op tv, ook trouwens. Maar op dat mobieltje. Ja. Waar je 1 op 1 eigenlijk social media, waar je 1 op 1 kunt communiceren. Jongens, gebruik die condoom. Ja. Laat me het eerlijk zeggen. Ja. Niet alleen voor de SOA's, maar ook om te voorkomen al die tienermoedertjes die hier rondlopen. Dus dat is ook heavy, als ik dat daar zie en meemaak. We gaan het doen. Ja, ik ga het doen. Beloof Nou, we gaan het samen doen. We gaan het samen doen. Maar voor nu gaan we terug naar Koyan. Ja, lekker de saatje van het eiland. Bakbanaan. En die ga ik lekker in karamelsaus doen. Lekker zoet. Heerlijk. Dus ik snij hem in plakjes. En dan gaan we die even lekker aanbakken. In een beetje boter. Deze is best wel een beetje gaar, dus die hoeft niet zo echt lang te bakken om gaar te worden. Maar soms zijn ze echt nog groen en dan moet je iets langer doorbakken. Je kan ook normale bananen pakken. Even omdraaien. En dan ga ik er een beetje suiker bij doen en dan gaan we het karamelliseren in de pan. Nou, het goed is gaat het vanzelf, want die boter natuurlijk zo warm wordt aan die pan, gaat die suiker vanzelf kleuren. Altijd even erbij blijven, niet met je vinger voelen, want het is hartstikke warm, karamel. En de room ook altijd bij de hand, want dan kun je precies het mooie kleur van de karamel bepalen en dan kun je gelijk blussen. Dit gaat een beetje kleuren, karamel. Lekker in de roomboter. Natuurlijk hartstikke slecht, maar daarom zo lekker. Beetje spelen met de pan. Oké, dan gaan we blussen met de room. Nou, die karamel wordt natuurlijk stevig, maar als die room gaat koken, lost die karamel mooi op. En dan krijg je een mooie gebonden saus. En de banaan die gaat nog een beetje verder. Dan heb ik bananenijs gekocht. Dan doen we dan straks lekker bovenop, smelt een beetje. En dan komt die banaan weer terug in 2 smaken. Ik kan er ook uren naar kijken. Werk fascineert me. Zie? Oké. Nou, lekker dik sausje. Met karamelsmaak. Dus de banaan. Ja. Een bolletje ijs erop. Leuk takje voor de kleur. En smullen maar. Nou, Koyan, oh, ik zou zeggen, dat is lekker. We proosten erop. Ja. En wat de kijkers niet weten, is als je hier aan het kokkerellen bent, als een soort Tita-tovenaar, wat je er allemaal doorheen doet, dan zitten wij met z'n allen aandachtig naar jou te kijken. Ja, ja. Maar het leukste is, dan is het klaar en dan komt het eten daar bij de redactie.
En die zitten allemaal te smullen. Ja, ik val er weer buiten de boot, want dan moet ik weer terug naar mijn gasten. Dus ik ga straks nog eens een keertje... Het is net echt, maar het is ook gewoon echt. Het is echt, nee, het wordt ook gelijk gegeten. Ja. Alleen, ik kan dat meedelen, want ik moet er weer terug naar mijn gasten natuurlijk. Maar ik heb ervan genoten. Kijk, maak je ook een beetje mee wat ik allemaal doe? Of? Ja, ik kan het wel een beetje vol inderdaad. Ja, wel interessant, toch? Terug, meen je dat? Hey, even voor de kijkers thuis. De recepten staan natuurlijk weer op www.brunchandbabbels.nl. Heeft u een uitzending gemist, kunt u ook die terugzien. Dus u kunt de babbels terugzien en u kunt de brunchgerechten terugzien. Ja. Ik zou zeggen, nog een hele prettige zondag en tot volgende week. Tot volgende week.